Want de hele wereld smaakt uw sympathie. Dat dient nu juist de ongerustheid te bedaren. Daar allen immers mijn genegenheid ervaren. U zou meer reden hebben u eraan te storen, als ik een enkeling daartoe had uitverkoren. Maar ik, mevrouw, wie u te grote jaloezie verwijt, mevrouw, wat heb ik dat mij van hem onderscheidt? Het geluk te weten dat er iemand van u houdt. En wat maakt dat mijn brandend hart daarop vertrouwt? Ik nam de moeite het u te zeggen, ik vind dat mijn ontboezeming zomaar genoeg voor u moet zijn. Maar wie verzekert mij dat u op dit moment voor anderen niet even zoveel zeggen bent? Wie werd door zijn geliefde ooit zo zoet geprezen? Ik word wel afgeschilderd als een hoogstaand wezen. Nu goed, om u dit zielenleed dan te besparen, herroep ik alles wat ik nog wenste te verklaren. U kunt nu slechts nog van uzelf